Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben weer veel nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de minister van Justitie, Charlton Hato, bezig is met een nieuw registratiesysteem voor ongedocumenteerden. Dat heeft de minister van Justitie aangekondigd. En het naam van het registratiesysteem voor ongedocumenteerden is Ribe Luga. De minister is hard bezig, eigenlijk al sinds december 2022. Toen op zijn voorstel de ministerraad hem opdracht gaf om met een registratieproject te komen. Hij heeft nu aangekondigd dat men al ver is met dit nieuwe project en dat in de loop van 2024 hier meer duidelijkheid over komt. Zoals bekend is natuurlijk in december vorig jaar door de rechter uitspraken gedaan over ongedocumenteerden en dat moet allemaal meegenomen worden. Maar volgens de minister komt er een heel nieuw systeem voor de registratie van ongedocumenteerden in de loop van dit jaar. Voorkeursbehandeling bij ontvanger, dat is duidelijk geworden door de minister van Financiën. Die is daar fel tegen gekeerd, maar volgens een recent rapport van de SOAB is er sprake van vriendjespolitiek bij de belastingen. Volgens minister Silvania toont het rapport van de SOB aan dat bepaalde belastingplichtigen onterecht bevoordeeld worden. Dit gebeurt onder meer door het niet actief innen van verschuldigde belastingen, het aanbieden van onredelijke betalingsregelingen en het voortrekken van friends and family bij het uitkeren van belastingteruggaven. De minister geeft toe dat niet iedereen met een hoog inkomen naar behoren belasting betaalt en dat zou wel moeten. Indexering voor ambtenaren vanaf schaal 10 en hoger. Dat is wat de APVO nu wil bewerkstelligen. Het gaat over de indexering op de overtime, dus over het overwerk uit de periode 2019-2020. Dat moet betaald worden voor 31 januari, dus binnen 2 dagen, of voor eind februari. Dat zegt George Hernandez van de APVO, die strijd voert hiervoor samen met vakbond SAP. Er waren al eerder akkoorden met de minister Ornelio Kid Martina over terugbetaling van indexering of over het betalen van indexering. Maar niet specifiek over de overtime, over de overwerk. En dat moet zo snel mogelijk gebeuren, aldus de APVO. Ruzie leidt tot auto-ongeluk. Nou weten we allemaal dat ruzie maken niet goed is en zeker niet als je auto rijdt. Afgelopen zaterdag had een echtpaar ruzie in de auto en dat liep zo uit de hand dat de vrouw de macht over het stuur verloor. Ze knalde daarmee met de auto op de Schottegatweg Oost ter hoogte van Chameleon Building tegen een reclamezuil aan. Heel veel materiële schade, dat ziet u ook op de foto's. De man in de auto die dus ruzie had gemaakt met de vrouw, die had een lichte verwonding. En de vrouw zelf moest naar de eerste hulp van het CMC. Ride for the Roses levert 3 ton op. Nou, weer een mooi bedrag. Bijna 300.000 gulden is er opgehaald. Gisteren vond de Ride for the Roses plaats, die eigenlijk de Ride Swim... Even kijken, de Ride, Swim, Walk en Surf for the Roses. Het zijn 4 onderdelen. 6000 mensen deden mee. Het was een groot succes. En samen met de sponsors en dus de deelnemers is er bijna 3 ton opgehaald. En dat geld komt ten goede aan het Prinses Wilhelmina Fonds. Dat zal gebruiken voor kankeronderzoek. Dick Advocaat, hij ziet mogelijkheden. Dat bleek afgelopen zaterdagavond tijdens een persconferentie van de nieuwe bondscoach van de nationale selectie van Curaçao. De kleine generaal, de oude generaal, maar nog steeds de zeer actieve generaal. Die liet weten dat hij wel zeker mogelijkheden ziet voor de kwalificatie van Curaçao in 2026. Dan vinden de wereldkampioenschappen plaats in Amerika, Canada en Mexico. En hij gaat er hard aan werken om te zorgen dat Curaçao mee kan doen. Later in deze uitzending hebben we nog een interview met Dick Advocaat. Erkenning voor Papiamento, dat is goed nieuws voor onze geliefde taal. Op 22 december 2009 drong de Eilandsraad van Bonaire in een historische motie aan op de toepassing van het Europees Handvest voor regionale talen voor het Papiamento van Bonaire. Nu, bijna 15 jaar later, heeft de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken bij de Raad van Europa verklaard dat het handvest van toepassing zal zijn op het Papiamento op Bonaire. Daar zijn ze op Bonaire blij mee, maar het slaat natuurlijk ook op ons
Papiamento hier op Curaçao. Maar omdat Bonaire een speciale relatie met Nederland heeft, zal Nederland, Den Haag, mede verantwoordelijk zijn voor de bescherming en bevordering van het papiament. En met verantwoording aan de Raad van Europa om de 5 jaar. Dat betekent dat Nederland nu maatregelen moet nemen voor primair onderwijs in het papiament en garanderen dat rechters procedures in deze taal kunnen voeren. Goed nieuws dus voor het papiament. We hebben even een break en zijn zo bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. Na año 2009, familia Vieira alante compañía bonita aqui. E tempo aí, na começar com 4 truck de mixer, pump truck, então planta fácil. Wagnos Awe. Awe, nós temos 4 truck de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Corta explicação de Ready-Mix Batching Plant está com a planta aqui, beton te worden mesclado, dengan mixer de planta e não dengan truck. Om even terug te komen op Dick Advocaat, de nieuwe bondscoach, de heel bekende, de wereldberoemde bondscoach van het Curaçaose nationale team. Hij gaf afgelopen zaterdag een persconferentie waarin hij aangaf dat er wel zeker kansen zijn dat Curaçao zich voor het eerst in haar geschiedenis zou kunnen kwalificeren voor een wereldkampioenschap. Na afloop van de persconferentie sprak ik Dick Advocaat. Meneer Advocaat, we hebben net een presentatie gehad. Mijn eerste vraag, heeft u er zin in, het bondscoachschap van Curaçao? Ja, als ik er geen zin in had, dan had ik daar niet gaan zitten. Ja, maar er wordt in Nederland een beeld van u gecreëerd van hij kan niet anders, hij moet werken. Kijk, ik heb altijd, zolang mensen me vragen, ga ik altijd twijfelen. Ja. Kijk, als ze niet meer bellen, ja, dan houdt het vanzelf op. Maar ik heb wel het geluk dat ze nog steeds bellen. Maar, en niet alleen Curaçao. Maar kijkt u dan ook van, is dit de moeite waard? Is het realistisch genoeg? Het is moeite waard, heb ik net ook al gezegd, dat we met een staf kunnen gaan die allemaal de ervaring hebben voor grote toernooien. Daar wordt toch wel wat voor gevraagd door organisatie met vliegtuigen, velden, et cetera, et cetera. En die konden we meekrijgen. Plus het feit is dat het bestuur een groot aantal dingen moest doen om dat te bewerkstelligen. Nou, dat hebben ze gedaan. En dat is de reden ook waarvoor we dat met heel veel plezier gaan doen. Maar ik bedoel, weet u welke spelers allemaal mee kunnen doen en zijn die goed genoeg om zich te kwalificeren? Nou ja, dat zal bewezen moeten worden of ze dat kunnen. Maar als dat niet zo zou zijn, dan moet je er niet aan beginnen. Nee, je moet er wel geloof in hebben. Ja. En u heeft er geloof in? Ja, wat ik zeg, anders ga ik lekker op vakantie. En krijgt u dan zelf ook al mailtjes of appjes van spelers van joh, ik heb wel interesse? Nou, ik heb natuurlijk een aantal spelers gesproken die nu wat makkelijker ja zeggen. Ja. En die ook in de afgelopen jaren niet meer gekomen zijn. Nee. Dus het werkt wel. Ik wens u alle succes. Dank u wel. Bedankt hè. Inderdaad, veel succes. Dan gaan we nu verder met internationaal nieuws, want milieuactivisten hebben soep gegooid naar een van de meest bekende schilderijen ter wereld, de Mona Lisa. Dat gebeurde in Parijs. Op beelden op sociale media is te zien dat 2 vrouwen de soep gooien, vervolgens over de reling voor het schilderij klimmen en voor het schilderij leuzen roepen. De 2 eisten recht op gezond en duurzaam voedsel. Ook riepen ze dat ons landbouwsysteem ziek is. Het personeel van het Louvre greep snel in. De Mona Lisa staat al heel lang achter een dikke glasplaat, waardoor het schilderij zelf niet beschadigd is geraakt. De vrouwen deden ook geen poging het schilderij kapot te maken. Het is niet voor het eerst dat de Mona Lisa doelwit is van actie. 1,5 jaar geleden werd het glas voor het schilderij besmeurd met taart. En de dader had eerst geprobeerd het glas te breken, maar dat is niet gelukt. Er is de laatste tijd vaker sprake van het aanvallen van kunstwerken om op die manier aandacht te vragen voor milieuproblemen. Dit was het belangrijkste nieuws. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.